De belangrijkste wedstrijd van het seizoen komt LJODK op voorsprong. Toch bouwers als Erwin Zwart, de topscutter. En de beginfase is prima met deze wonderbaarlijk mooie goal van André Zwart. LJODK pakt een 4-1 voorsprong. Maar het is Offo wat met een tussenversnelling weer op Liekense hechten komt. 5 gelijk. Even is er de spanning te zien aan de kant, want kan LJODK die klap opvangen? Nou, dat kennen ze zeker, want een zo'n 5 achterstand wordt omboegd in een 10-8 voorsprong. En het wordt bij het skoft nog mooier als Erwin Zwart trefzeker is. Trekje 10, de voorsprong voor LJODK. Nog 30 hitte minuten te gaan. En Offo die had echt te krijgen met zenuwen. Een grote misser. En dus het antwoord van LJODK aan de andere kant. Erwin Zwart zat toek als de bron. Tilt het verschil weer naar grote hechtes. En dat Offo dan echt nog strafworpen begint te missen, is dit de fase voor LJODK om terug te zetten. En dat docht de ploeg van Gerald Aukes. Erwin Zwart met zijn 9e treffer. Nog een kwartier te gaan en de voorsprong is 18-12. En dan longt die winst in de finale wel heel bot. Maar Offo is nog net verslaan. Ze kroepen dichterbij en het verschil rent weer om naar nog 3 goaltjes. En dus de kop en binnenkwaar, want zat dichterbij wezen dit mij vanzelfs net meer uit handen aan. Offo beziekt alles nog. Maar we gigantisch onder druk zetten op de verdediging van LJODK. En dan is het tijd voor de genadeklap. Het sterke punt van LJODK is de rust die ze bewaren. En het zien naar de goede kansen. In dit geval voor Lotte van der Bijl. En het verschil is weer 5. 20-15. Offo met de laatste stoeptrekkingen komt nog een keer weer om. Tot op 2 puntjes. En dan het allesbeslissende laatste moment. De oertreding van Offo. Zien Marion Visser en de strafworp voor Erwin Zwart. Op zijn reg, nummer 11. Het is echt zijn 11e treffer. Precies de helft van de totale productie van LJODK. 22 nieuwtje. Rustig blijven, zei Gerald Aukes. Die laatste 2 minuten maar we echt vol spelen kennen. En dat slag het. LJODK had de primeur, de eerste Friese League club. Ik heb er geen woorden voor. Het is zo mooi, zo onwerkelijk en ik besef het gewoon nog niet eens. Ja, het is echt heerlijk. Ontlading natuurlijk hartstikke groot en we hadden het verschillen. We hadden de hele wedstrijd gewoon goed in, volgens ons plan spelen. En ja, je wint zo'n finale en zo'n finale winnen, dat is mooi. Ja, dat is, we hebben het hele jaar mee bezig binnen. En als het dan op zo'n moment eruit komt, dan denk je, god, wat ben wij tot voor soort geïnvesteerd. En het is weer een thriller en wij hier nog volle meer controle in de wedstrijd.
Dus ik zit volle noffelijker te coachen. Ja jongen, dat is geweldig. Als je in de finale gewoon alles erin schutten, dat is gewoon super. Een heerlijk gevoel. Nou ja, ongelooflijk. En weer je baas, hè? Ja, we zijn echt baas. Voor de tijd zei onze coach Gerald, hij zei je moet rustig in de kop bloeien en fel in actie. En ik denk dat we dat heel goed hadden. En ja, dan winst en dan beseft ze het gewoon het eens. Dat is echt ongelooflijk. Volgende hier in de league, Corbin, dan komt hij weg. Ja, dan treffen we helaas Gerald niet als trainer, maar dan als tegenstander als coach. Maar ja, mooi. Hier droom je van en dan komt het gewoon uit. Het is geweldig, echt heel mooi. We zitten hier gewoon volgend hier weg. Gerald dan bij cassette en wij gewoon hier. We zitten gewoon beide in de league. Dit is gewoon een super seizoen. De eerste Friese club in de league. Ja, daar ben ik net zo wat mee bezig, maar dat is natuurlijk mooi voor de historie. Historisch besef dat komt door de PI hier misschien wel. Maar we nu hebben we de toekomst en nu hebben we feest.